De eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen is Freed 7 augustus, Heerenveen de Graafschap. Maar als het om Sportclub Heerenveen leidt, is het heel simpel. Wat ons betreft is er niks aan de hand. We hebben gewoon de eerste competitiewedstrijd, start van het seizoen op vrijdagavond, volgende week vrijdag. Daar zijn we erg blij mee. We kijken er met veel belangstelling naar uit. De supporters die we verwachten hebben niet de naam dat we ons daar erg grote zorgen over moeten maken. Dus als het aan ons ligt, gaan we gewoon vrijdagavond over een week gezellig met de competitie van start. Maar dat de wedstrijd echt spelen worden kan, leidt meer om de politie en om de burgemeester van in dit geval Heerenveen. Van der Swan wil er op dit stuit nog niet toe sissen. Ik omdat het nog net wist is of de acties echt teruggaan. Cambuur speelt sneu 8 augustus uit bij PEC Zwolle. De actie rocht het haar net alleen nog op het betellen voetbal. Ze doggen meer. Zij komt er een estafette actie. Deze maandag komt de politie alleen nog bij spoedmeldingen. Een week later zal dat op maandag en tientje zou wezen en zij komt er elke week in een dag bij. Maar, zij zei de politie, de veiligheid komt nooit in gevaar. Ja, dat is er. Dat gebeurt nooit. Dat is het laatste wat we willen. Wij willen alleen nog maar dat uw problemen of uw standpunt politiek bekend wordt. Maar dat is hoe niks is. Van, ja, al die voetbalwedstrijden, daar kan gewoon terug in dan. In principe moet dat natuurlijk kennen. Het is een feestje. Het moet een feestje wezen voor de voetballers en voor de supporters. En toch geen het wezen dat burgemeesters zeggen van, we lassen die wedstrijd aan. Ja, maar dat leidt er nog net aan de voetballers. En dat leidt net aan de politie. En leidt net aan de politie. Want uw minister kent het natuurlijk voorkomen om een goed verhaal en een goed peteer te komen. De politie had on de snitswieken tas zijn daar geen actie te vieren. En dus zullen de snitswieken beziekers geen last hebben van de politieacties. De Sneekweek gaat gewoon door. Er zijn collega's voor gepland. Die hebben er ook allemaal zin in. En die zullen echt niet binnen gaan zitten, want die willen ook deel uitmaken van het evenement.